Welkom bij aflevering 3 van Venray in Beweging. Leuk dat jullie weer meedoen. We gaan vandaag een stoelworkout doen. Dus ik zou zeggen, stoel erbij of een beetje naar voren komen vanuit de stoel waarin je misschien al zit. Zorg dat je een actieve zithouding hebt, dus op het puntje van je stoel. Ik ga een muziekje eronder zetten. Hopelijk is het een beetje naar jullie smaak, de muziek. En dan gaan we beginnen. En we beginnen met de schouders op te tillen. Omhoog en omlaag. Op, terug. Probeer zoveel mogelijk rechtop te zitten. Dan kunnen alle spieren ook goed zijn werk doen. En je tilt je schouders op alsof zoiets is van, ik weet het niet. Haal op en terug. En als je dat een paar keer gedaan hebt, dan ga je met beide schouders draaien naar achter. Dus je tilt ook je ellebogen wat op, naar achter. En nogmaals, blijf eraan denken dat je mooi rechtop blijft zitten. Hè? En dan draai je nog even terug, schouders. En denk er ook aan dat je met je ellebogen dat rondje meedraait. Heel goed, doen we nog 2 keer. En dan leggen we de handen even op de bovenbenen en dan gaan we met de voeten. Stap. Doe maar mee. Of je laat je handen op je bovenbenen. Of je neemt even een actievere houding met je armen. Stap maar. Heel goed. En zo stappen we een heel eindje weg. En doe hem even langzamer. Je tilt je knie op en je zet neer. Op en terug. En dan komt er een taakje bij. Je gaat proberen je knie aan te tikken. En dat doe je niet met dezelfde handknie, maar tegenovergesteld. Gaat heel goed. Op. Wat dan misschien vanzelf gaat, is dat je schouder een beetje indraait. En dat is ook de bedoeling. En probeer het eens met je ellebogen. Al maak je alleen de beweging er naartoe. Dat is al goed. Ja. En nog 4 keer. En de laatste 2. En zet je voeten neer. Ga met je handen op je bovenbenen. Even het ritme van de muziek klappen. Alles voor de warming-up. En je hakken, gaat bijna automatisch, die ga je meebewegen. Klap maar in je handen. En klap met je handen hoog en laag. Doe het even wat langzamer. Omhoog en laag. Dus je maakt je lang en laag en op en laag en omhoog en omlaag. Mag je nog even je armen optillen? Dit hou ik even als zijnde cactusarmen. Je gaat draaien met je bovenlichaam. En kijk maar mee over je schouder een beetje naar achter. En al zijn je armen wat lager, die cactusarmen, is dat ook helemaal geen probleem. Het gaat om het draaien. En nogmaals, ook je hoofd, neem maar mee. Kijk over je schouder. Dat doen we nog 4 keer. Ik denk wel dat je het al voelt, hè? In je rug. Heel goed. En de laatste. En kom maar terug. Tik je voet opzij. Tik opzij. Ja. We beginnen dus eerst met de voeten. En dan mag je hand mee. Uit en terug. Uit. Heel goed. Ik zeg het toch maar weer een keertje, maar denk eraan hoe je zit. Hè? Heel belangrijk dat je de oefeningen goed uitvoert. Blijf rechtop op je stoel. En even allebei tegelijkertijd. Open, dicht, open, dicht, uit, in. Ja, dit voel je wel. Dit is wat intensiever. Hè? Kijk of het lukt of anders ga je gewoon door. Kom op, we doen er nog 4 bij. 4. 3. Nog 2. En pak even je rust. Heel goed. Mag je best even je schouders een beetje losdraaien. Zet je handen even op je bovenbenen.
En kijk eens hoe ver je met die handen omlaag kunt. En blijf kijken, hè? Want het is ook heel belangrijk dat je niet je hoofd te veel meebeweegt en kom weer terug. Lukt het je al om bij je schenen te komen? Schenen en tenen, klinkt een beetje hetzelfde. Dat mag natuurlijk ook. En dat doen we nog een keer. Omlaag. Hou mooi die rug lang. Heel goed. En weer terug. Doen we nog 2 keer. Dat moet lukken, hè? Zo laag als je kan. Ja, strek je vingertoppen ook maar lekker uit omlaag. En kom weer terug in het midden. Hou je armen naast je en maak een boksbeweging. Dat is ook altijd even lekker. Op een of andere manier krijg je er ook weer energie van, hè? Van die boksbewegingen. Strek maar uit. Uit. Ga maar door. Het is een beetje boksen, maar het lijkt ook wel een beetje op de twist. Ook gezellig. Twist en draai mee. We doen er nog 4. Strek ze allebei naar voren. Ga door. En in. Voor. En naar achter. 2. Vuisten naar voren. Hè? Dus probeer van die handen echt even vuist te maken. Zodat je wat meer kracht hebt in je handen. We doen dat opzij. Zij. Terug. Open je armen. En terug. Nog 4 keer. 3. Nog 2. En de laatste. Ik kom weer even terug naar het stappen. Doe maar mee. Even goed luisteren naar de muziek. Ja, zo. En je knieën mogen wat hoger. Kijk of dat lukt. Maar als dit het is wat je doet, allemaal prima. We zijn in beweging, hè? Daar gaat het om. En nog een keer gaan we de benen uit schoppen, uitkikken. En strek en terug. Heel goed. Ik laat het weer even zien dat het ook kan dat je je been wat lager houdt. Je doet wat goed voelt en wat je kunt, hè? Ga maar door. Probeer wel even bij te blijven. Ja. Zet je voet neer en tik met je tenen. Tik even met die voeten. We gaan ons even richten op de voeten. Je draait naar buiten, naar binnen. Belangrijk ook dat je voeten, je enkels goed soepel blijven. Dat is allemaal ook voor een goed, dat je goed en makkelijk loopt. En je hakken draai uit. Uit en in. Ja, naar buiten. En probeer het eens even af te wisselen. Eerst je tenen en dan je hakken. Ja, daar moet je even over nadenken, hè? Goed zo. Buiten. Uit en terug. Oké, en blijf maar in het midden. Ga van je tenen naar je hakken. Nou is het wel zo dat je je voeten niet te ver onder je moet hebben staan, want anders lukt dat niet. En dit is eigenlijk iets wat je ook, stel dat je tv zit te kijken, ook heel makkelijk kunt meedoen. Dus je hoeft er niet per se een hele workout voor te doen. En beweeg even opzij op je voeten. Opzij. Kantel je voet. Zijwaarts. Heel goed. Dat is weer een wat moeilijkere beweging. Dat voel je misschien wel. Maar ook uitdagingen gaan we niet uit de weg, hè? Nee. Goede instelling. Draai eens een rondje. Als je tilt je hakken op, dan ga je opzij. Dan til je je tenen op en opzij. Ja, probeer het maar eens. Op je tenen, opzij. Til je tenen op en draai. Op je tenen. Draai die enkels maar los. Heel goed. En misschien ook even de andere kant op. Dat vinden ze ook wel leuk. Niet steeds dezelfde kant op. Mooi.
Wat ik al zei, het hoeft niet altijd makkelijk te zijn. Hè? Ook wat moeilijkere bewegingen, waar je misschien wat meer over na moet denken, die zijn ook heel goed voor je. Heel mooi. En de laatste keer. Maak hem nog even af. Aan de zijkant. Tenen in de lucht op je hakken. En ontspannen heel even. Heel goed gedaan. Ik ga nog even een paar beweegdansen met jullie doen. Dat leek me ook wel heel leuk. Ik moet heel even daarvoor de muziek op het juiste programmaatje neerzetten. Ik hoop dat ik het kan vinden. Eerst even dit. Ja. Ik wilde graag beginnen met een eentje die jullie denk ik wel kennen. En waar je ook heel veel energie van krijgt. Radetzky-mars. En we hadden het marcheren geoefend, hè? Nu je handen op je benen. En stap weer mee. En echt een beetje dat mars. Laat dat zien met je armen. En dan moeten we even voor de dirigent gaan spelen. Zwaai met je hand en je andere. En beweeg maar mee. Ook 2 armen. Zorg dat het orkest blijft spelen. Hè? En stop maar. Op je benen. En stop. Klap in je handen. Je gaat een stapje naar voren zetten met je voeten. En weer terug. Voor. Een loopbeweging. Stapje naar voren en naar achter. Goed. En deze ken je vast en zeker ook wel. Kijk even. Alle vingers tikken even die duim aan. Doe nog maar een keer. Je andere hand. 1. Ja, gaat goed. En kun je het ook met allebei tegelijkertijd? Ga maar door. En weer even die voeten naar voren en naar achter. Klap maar in je handen. En we beginnen weer opnieuw met stappen. En op je benen. Je mag best een beetje naar voren komen. Laat ook de muziek in je armen en in de rest van je lichaam zien. En op je benen. En maak achtjes met je hand en de andere. Kan wat groter, kan wat kleiner. En allebei. En stop weer. Op je benen. 1. Hand op je benen. Oké, eerste dansje zit erop. Goed gedaan. Ik heb er nog eentje voor jullie. Tuurlijk, die. Hit the road jack. Hand op je benen. Klap in je handen. Tik je elleboog aan. En je andere. En dit wordt nieuw, dit wordt de schaar. Dan ga je je handen over elkaar kruisen. En je geeft even een duim. Van rechts naar links. En je begint opnieuw. En op je benen. Klap maar in je handen. Tik je elleboog aan. Andere kant. En de schaar. En meezingen mag natuurlijk ook, hè. Duim van oké. Of je wil graag even een lift, dat kan ook, hè. En op je benen. Klap in je handen. Ellebooghand. Ja, tik hem aan. En de schaar. Beweeg een beetje mee zijwaarts. En een duim. Duim die gaat over je schouder naar achter. En opnieuw op je benen.
tik je elleboog. Zing maar lekker mee. Met de schaar kunnen we een beetje omhoog met de armen. Dan maken we het wat moeilijker. En opnieuw. Handen op je benen. En klap. En je elleboog. Andere kant. En de schaar. En die duimen, hè. En ik moet eerlijk zeggen, ik was net de duimen vergeten. Dus als jullie hem wel hadden gedaan, super hoor. Krijgen jullie voor mij nog even een duim daarvoor. Dat was even Hit the Road Jack. En dan heb ik er nog eentje. Ik hoop dat ik hem even snel stop kan zetten. Och, precies, hij zit er achteraan. Daar gaat hij. De Anne Polka. Leg je handen maar voor neer. Met de binnenkant van je handen omlaag en dan ga je draaien. En dan beweeg je met je rechterhand opzij. En je mag best een beetje naar voren komen hoor. En je handen voor. Draaien. Rechterhand. En je probeert er een mooi groot cirkeltje mee te maken. Handen in je zij. Hakken, tenen. Naar voren en naar achter. Wissel van voet. Hakken, tenen. Let op, we gaan naar de schouders. Je draait eerst je rechter schouder naar achter. Dan je linker. Dan allebei naar achter. En beide naar voren. Heel goed. En cirkel. Handen komen voorlangs. Daar zijn ze weer. Hou ze maar een beetje op. Draai. Naar buiten. En de andere kant. En zie je jezelf al walsend over de vloer gaan. Laat dat een beetje zien in je armen. En beweeg opzij. En krul je arm omhoog. En weer terug. Weet je wat? Doe nog een keer deze arm. Die gaat omhoog. Met mooie krulbewegingen. Goed voor je pols. Andere kant ook. Probeer de andere kant terug te draaien. Je mag hem best even nakijken hoor. Ja. Daar komt hij. Allebei. Tik. Als het nu kan met beide handen tegelijkertijd. Nog een keer. Heel goed. En maak een cirkel. Handen weer voor je. Komen ze bij elkaar. En draai ze naar buiten. Naar binnen. En wat ik net al zei, je mag een beetje naar voren komen vanuit die stoel hè? En vanuit je heupen. Goed zo. Draai maar. En opzij. Hakkentenen. Weet je ze nog? Hakkentenen. Naar voor en naar achter. Wissel van voet. Hak en teen. Hak en teen. Eén schouder naar achter. En dan die andere. Til hem hoog op, hè. En beide. Optillen. En terug naar voren. En cirkel. Heel mooie grote zon, zullen we maar zeggen. En draai weer. Je hoeft niet stil te zitten. Je kunt meebewegen. Opzij. Andere kant. Draai. Opzij je arm. Oké, en als finale gaan we 2 handen omhoog doen. Zo hoog als je kan. Hou ze hoog. Draai ze terug. Heel goed. En maak maar een mooie buiging. Ik maak in ieder geval een buiging voor jullie. Goed gedaan. En geef jezelf een groot applaus. Dat was het.
wat deze aflevering betreft. Leuk dat jullie meededen. Misschien tot de volgende keer.